Welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Het is nu herfst en het leek me leuk om een herfststitcherie te maken. En nu heb ik hier een blad, dat is kantkloswerk en dat wordt het belangrijkste in de stitcherie. Maar alleen een blad is natuurlijk een beetje saai. Dus toen dacht ik, wacht, ik haal een lapje erbij. En nu had ik een lapje. Kijk, als ik dat hier nou zo afknip, dan lijkt het hier een boomstam en dan hier de boom. Kijk, en dan denk ik dat ik dit zo ongeveer hier erop naai. En dan heb ik hier nog een stukje kant. Als ik die nou eens hier opnaai, dan heb ik ook nog een lapje met allemaal vogeltjes erop. En als ik nu een vogeltje uitknip, dan kan het vogeltje op de stam. Dan komt hier het vogeltje. En heb ik hier nog wat kraaltjes. Natuurlijk in herfstkleuren. Kijk, en die zouden mooi kunnen dienen als een soort besjes hier, zeg maar, zoiets. Zo, bijvoorbeeld. En dan dit gedeelte wat je nu nog ziet van de ondergrond, dat wil ik gaan volborduren met allerlei steekjes. Met, ja, verschillende kleuren borduurzij. Allemaal herfstkleurtjes in verschillende steken. En als een soort grond had ik een lapje gevonden met, ja, het lijken wel beukennootjes of zo. Kijk, en als ik die dan zo hierop naai, is dat de grond. Dan hebben we hier weer zo een boomstam met het vogeltje. En is het wel leuk om bijvoorbeeld met een bandje een soort horizon te naaien. Kijk, dan krijg je een beetje de horizon en misschien wat boompjes. En dan denk ik dat ik, kijk, ik heb hier een mooi bandje ook in herfstkleuren. En dat zou mooi hier kunnen. Zo'n klein stukje. En dan heb ik nog iets van oranje, want oranje, dat is een prachtige herfstkleur. Dit is, ja, dat is een beetje een elastisch kantje. Kijk, dan doen we dat bijvoorbeeld hier. En dan nou knip ik uit een mooie lap met ook allerlei gele kleurtjes en wat oranje kleurtjes. Dan kan ik blaadjes knippen en die dan, zeg maar, door de lucht laten zweven. Het is maar een idee. En dan, even kijken, heb ik hier een mooie omlijsting. Het is een touwtje. Kijk, dat kan dan zo. En dan dacht ik, dit dan zo helemaal rondom vast te maken. Zo. En dan misschien nog een,
ja, een reepje oranje, maar dat weet ik nog niet. En wat had ik hier? Ik heb hier nog wat knoopjes. Die zijn een beetje geel. Dus als het zakje naar open wil, is het ook wel handig. Ja, daar komen ze. Daar gaat mijn boomstam. Kijk, die kunnen misschien dan hier of zo. Of misschien hier wat knoopjes. Of hier. Nou, dat weet ik allemaal nog niet precies. Dat zie ik wel als het zover is. Nou, dit is ongeveer het idee van de herfststitcherie. Ik ga dat borduren en dan zie ik je later terug en dan zie je het resultaat. Zoals je ziet ben ik heerlijk ontspannen aan het borduren van deze herfststitcherie. En het belangrijkste van deze stitcherie, dat is het herfstblad, het grote herfstblad wat je hierboven ziet. Maar dat doe ik als laatste. Ik laat je nu zien wat ik tot nog toe allemaal heb geborduurd en gemaakt. Kijk, hier heb ik een bandje genaaid. Dat is zeg maar dit bandje. En een stukje afgeknipt en erop genaaid. En hier heb ik huisjes geborduurd. En die huisjes, die komen van een bandje, van dit bandje. En die zijn helemaal zwart-wit. En dat was toch wel een beetje kaal. Dat is natuurlijk een hele andere kleur dan al die warme herfstkleuren. Dus toen dacht ik, dan borduur ik er bomen in herfstkleur erboven. En toen bleven die huisjes over. Nou, toen dacht ik, weet je, ik ga de daken rood borduren. En de huisjes zelf, dus al die deurtjes en die raampjes, die heb ik met naaigaren geborduurd, met zwart naaigaren. Dus nu zie je ze beter. En dan moet er hier nog wel wat komen en hier nog wel wat komen. Maar dat weet ik nog niet precies. Dat komt nog. Hier hebben we dat paaltje van kant. En er zit de vogel boven. Die heb ik geborduurd met festonsteken rondom. Met zwart een oogje en een snaveltje. En als je dan naar beneden gaat, dan zie je hier allemaal steekjes. En dat is in het Engels, heet dat de pistol stitch. En nu heb ik gezocht, in het Nederlands is daar geen woord voor. Nu is pistol een vertaling van stamper. En het is ook eigenlijk een verlengd Frans knoopje. En dan zal ik je laten zien hoe dat verlengde Franse knoopje eigenlijk gaat. Kijk, zal ik je eerst laten zien een gewoon Frans knoopje. Je hebt de draad en die sla je een paar keer om je naald heen. En dan steek je dicht bij de plek waar je omhoog gekomen bent. Ga je naar beneden. En dan hou je draad vast en je trekt door. Kijk, dat is een gewoon Frans knoopje. Maar zo'n verlengd vast knoopje, zo noem ik het maar. Dan kom je weer naar boven. En nu ga je pas een eindje verder
je draad om je naald heen draaien. Dus 1, 2, 3. Kijk, dan heb je dus hier een stukje draad. En nu steek je ook een stukje verder pas in. Je houdt wel je draad vast. Kijk, en dan trek je hem aan. Kijk, en dan krijg je dus eigenlijk een Frans knoopje op een steeltje. Dus dan kom je omhoog. Een stukje verder op de draad, daar draai je je draad om je naald heen. 3 keer, 4 keer. Hangt een beetje af van de dikte van je draad. En dan steek je een eind verder. Steek je weer in de stof. Je houdt dat draadje hier goed vast. En dan trek je aan. Kijk. Dan krijg je dus dit. Een Frans knoopje op een steeltje. En het leuke daarvan is, als je daar dus nu een heleboel naast elkaar borduurt, dan lijkt het net of je een soort gras hebt. Nou, ik ben nog verder bezig geweest. Ik heb hier een soort, ja, steeltjes, verdord gras. Hoe wil je het noemen? En dan hier, als je goed kijkt, heb ik een soort bloemetjes. En die bloemetjes, dat zijn eigenlijk ook weer die verlengde Franse knoopjes. Kijk. Als je nou, zeg maar, weer een steeltje hebt. En dan borduur je weer een verlengd Frans knoopje. Ik noem het toch maar een verlengd Frans knoopje. Want een stampersteek, dat klinkt een beetje vreemd. Dat is 1. Als je hier nou weer insteekt, vlak daarnaast of zo. Zo. En je maakt dan weer een verlengd Frans knoopje deze kant op. En je doet dat nog een paar keer. Dus kom je in het midden omhoog. En dan 1, 2. Nou, ik doe het dan 3 keer. Een eindje verderop steek je weer in. Zo. Nou, dan zet ik bijvoorbeeld, maak ik hier nog eentje. Eén, 2, 3. Eentje verderop steek je weer in. Zo. Kijk, en als je hier nu een steeltje borduurt, tada. Kijk, dan heb je een soort bloemetje. Nou, dit is dan groen, maar je kan alle kleuren borduren. En je kan natuurlijk nog meer van die verlengde Franse knoopjes borduren. En dat is een heel leuk idee voor allemaal bloemetjes. Want kijk, hier heb ik er dus een aantal geborduurd. Hier onderaan heb ik ook weer een soort grasjes geborduurd. En dit hier is de boom. En daar heb ik met rijgsteekjes
ja, een beetje de schors geborduurd en wat takken. Zie je wel? Zo. Dat heb ik tot nog toe gedaan. En nu ga ik nog verder, want het is nog de bedoeling dat er nog wat blaadjes komen. Het blad moet nog geborduurd worden. Hier moet natuurlijk nog wat komen. Het borduurwerk vordert al aardig. En vandaag wil ik het eigenlijk hebben over dit stukje. Met een beetje fantasie kun je hier een boomtak in zien met blaadjes. En die heb ik dus uit een lapje stof geknipt. En aan het begin van deze film heb ik een lap laten zien met ja, allemaal vlekjes erop. En daar heb ik dus een stukje uitgeknipt. Kijk, en nou even je fantasie een beetje gebruiken. Dan lijkt het net alsof dit een tak is en dit de blaadjes. Kijk, en die heb ik dus hier opgenaaid. En daar heb ik dus nerven op geborduurd en vestonsteken omheen geborduurd. Nou, zal ik eens even laten zien hoe ik dat gedaan heb. Ik heb hem eerst met een paar spelden even vastgespeld. Zo. Zo. En toen heb ik dus met ja, stiksteken en losse steekjes heb ik dus de takjes en de nerven geborduurd. Kijk, begin ik hier eerst met zo'n blaadje en dan zo'n volgend blaadje en dan gaan we weer verder naar de volgende. Dus kijk, dan doe ik een rijgsteek. Zo, en nog een rijgsteek. En dan een nerfje. Zo, kijk. En dan ga ik dus hier weer terug. Want anders dan moet je van die hele lange stukken overslaan aan de achterkant. En dat is een beetje zonde. Kijk, en dan ga ik eerst naar het volgende blaadje. Over een paar rijgsteken. Zo, en dan de nerven. Kijk, en dat hoeft allemaal niet zo heel precies, want ja, blaadjes, die zien er ook niet perfect recht uit. Als het maar een beetje lijkt. Als je je fantasie er maar een beetje bij kan gebruiken en dat het net lijkt alsof. Zo. Kijk, en dan zo. Nou, ik denk dat ik die tak hier laat beginnen. Zo. En dat doe ik dan wel met stiksteekjes. En het hoeft niet zo breed, het hoeft alleen maar even aan te geven. En dan doet je fantasie de rest.
Dan gaan we weer naar een volgend blaadje. Kijk, nou begint het echt al een beetje op blaadjes te lijken en een tak. Nou, dan gaan we naar dit blaadje. Het ziet eruit als een soort blaadje. Dus dan maken we daar gebruik van. Kijk, dan begint het al echt een beetje op een tak met blaadjes te lijken. Dan zou ik bijna dit blaadje vergeten. Nee, dat doen we niet.
Kijk, zo lijkt het wel aardig op een boomtak met blaadjes. Nu heb ik hier vestonsteken geborduurd, omdat je anders die vorm van die blaadjes niet zo goed kon zien. Laat ik nu even zien hoe ik die vestonsteek ga borduren. Dan kom ik omhoog en dan ga ik naar achter en dan vlak naast het punt waar ik naar beneden ben gegaan, kom ik omhoog. Dat is het begin. Nu steek ik hiernaast in en dan kom ik een klein stukje verder omhoog. Kijk, ik hou mijn draad vast, want die moet onder de naald blijven. En dan trek ik hem aan. Kijk, en dan houdt deze draad hem zo vast. Zie je, kun je trekken en dan zit hij zo vast. En dan krijg je een soort, ja, boogje, zeg maar. En zo krijg je een mooie afwerking van dit lapje. Ik kan het ook niet verder gaan rafelen. Maar je benadrukt ook mooi de vorm van dit lapje. Want dan lijkt het net alsof dit, zeg maar, een soort groot blad is. Een tak met blaadjes in een groot blad. Ja, fantasie, fantasie. Gebruik je fantasie, dan wordt het nog mooier dan de werkelijkheid. Kijk, zie je? Ja, dat kun je hier ook heel goed zien. De stitcherie van de herfst is bijna af. Ik wil er alleen nog even een kraaltje op vastnaaien. En ja, die stellen de besjes voor. Dus het zijn houten kraaltjes. En die borduur ik vast met perleegaren. Zo, eentje. Zo, kijk. Net besjes. Zo, en dat was het hele gebeuren. En nou, die besjes die zitten er nog aan vast. Maar wat er wel naar beneden is gevallen, dat zijn dus de blaadjes. En dan kun je hier een blaadje zien. En hier zie je wat blaadjes die op de grond zijn gevallen. En hier ligt er nog één. En er waaien nog een paar blaadjes door de lucht. En eigenlijk vind ik hem zo wel, ja, mooi geworden. Hij is klaar. Ik hoop dat je hem leuk vindt. En ik hoop dat je wat ideeën hebt opgedaan. Het project is begonnen met dit herfstblad. En daar is alles verder omheen verzonnen en geborduurd. En het is echt een leuke herfststitcherie geworden. Ik ben er heel blij mee. Ja. Ik hoop dat jullie met plezier ernaar kijken. En ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende keer.